Die vlog is shit. Die vlog is shit, wat is dit voor praat, joh? Dat is een shit vlog. Bleh. Oh, bliksem. Oh. Zal ik een bakje koffie hapoes? Zal ik een bakje koffie hapoes? Zal ik een bakje koffie hapoes? Zulke slecht doen, jong. Wat dan? Ik zit er helemaal in nu. De camera is echt wat shit. Wat dan? Nou, de kleuren zijn echt super. Ach, hé, nou de camera zo zit je. Ja, nee, maar shit, dit is helemaal desaturated, jong. Zit er net uit dit. Prima toch? Ik kan het omzetten, dat is even wat, hè? Nou, ik ga wat settings in deze camera verhoren en als het goed is, we er nog super creërs uit. Ja, dat is wel beter, ja. Ja, hè? Maar we moeten hier in het hoers, dan hebben we wat dingen kleermeidje, zodat we het verkeerd kennen. Want er moeten foto's maken worden en dan kan het volgende week kan dat online. In het tuintje, waar we nou uiteindelijk verlitten gaan, want ik ging dus verroezen. Ja, heb ik al mooie plantjes te staan. Samooi. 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 Als je een hoerskeep en dan kom je echt voor hele moeilijke keuzes te staan. Dat heb ik inmiddels al wat gekregen. Nee, je maakt een hypotheek, maar ja, ik gereedschap. Dat zijn echt keuzes die mensen voor het leven. Dit is de echte mouse. Dat is wel een standaard ding, maar die werkt wel heel goed. Deze kost €24. Dit is dubbel de prijs. Ja, €24, dubbel de prijs. Wat ik zo naar de kwaliteit en kracht. Hier zijn 2 sterkers, deze zijn 3 sterkers. Ja. En hier zijn 3 sterkers, 4 sterkers. Terwijl het dubbel zo duur is. Dan denk ik van ja, dan moet het ook minimaal dubbel zo goed de zijn. wattage is heger en de toerental is heger. Dit is 104 watt en 12.000 toeren per minuut. Dit is 120 watt, nou dat scheelt 15. En 140 of 14.000 per minuut. En dat is toch, dit scheelt dan eens volle. En die had echt al een betere wattage hier, zie je dat? Ja, die geeft gewoon dubbel hard. Maar het toerental is een volle leger, die had een grotere range. Die is maar weg. Hoe het toerental verschilt, dat is het verschil tussen bzzz en bzzz of bzzz. Dat is leuk en aardig zo'n skuurmachine, maar ik ben moffen aan. Want ik kreeg heel dit van die hele droege handen dat ik wel klussen ben. Vooral maar het behanger aanhalen. Dan ja, ik telkens dat oude behangliem komt op mijn vingers en dat loopt er vast plakken. En vervolgens heb ik gewoon hartstikke droege handen en voor het gitaar spelen is dat echt net relaxed. En daar moffen? Busters. Al de maat in alle kleuren. Voor verbouwtjes. Ik zal eerst de fluoriserende even muziekje, dit zijn de joeren. Dat is met de dik, jongen, dit is ook verboden in dit. Dit is met wat tender. Ze roeken al een beetje naar latex. Size 10, nou, dat is ongeveer mijn maat, hè. Ja, je hoort zetten we gewoon weer verder, of terug, met het behanger overhalen. Dat is nog langer kleden, jongens. Ja. Ik ben nog in de wijnkamer, dat is hier zo. En boven is ook nog behang, dus we zijn wel even ontstomen de komende dagen. En ja, ik hoop sneeuw ook eerder wezen, maar dus het is goed, dat je met jongen. Hoop het raak wel goed kleert te wezen met het behanger overhalen. Dit is Welmer Meijer, bekend van de Scootjesielvlog. Hij is hier voor betalen, joh. Ja. Een bullshit. En de garnalenkoningin zoekt dat. Welmer houdt net van garnalen, maar we zullen even zien of we het onder de garnalen krijgen. Ja toch? Ja. Maar ik soms klusjes man. Ja, dit is hetzelfde systeem toch? Nee? Ja, ja. Alleen dit is wel... En dat is oors. de hoort, ja. Dat is oorslingen. Dan gaan we altijd met bij huis. Dat is niet jongen. Of ze er waren of zo. Kun je zo snel het ding meid zien, we het alleen iets lopen dat zo rap hier. Dat laatste. Wat ben ik er wat nice voor? Weet je van Als de schroeven draaien, dan schroeven direct wat voor. Vies de buurt zit heel mooi. Ik vind het mooi uitzicht zo. Jen, vind die meisjes? Oh nee, dat is de hoen. En een douw is ik nog. Huh? Oh, dat er? Hé, Nou, dat komt wel het gelijk hier. een gezellig hier. Ja, het waar, het waar. Ja, goeie. Ja, wat is dit hier, joh? Nou, dit is hier de bijkeuken, meisje. Dit is dus de keuken nog. Oh, Ja, gaan we dat zetten. Nou, dan gaan we cadeautje creëren van Welmer. het is net super bijzonder, maar ach, Och, hé, die kan in de mijnkeef heen. Ja, die gaat in de mijnkeef. We gaan heel daar heel bier.
Nou, dit is uw klus. We staan dus in de klus nou. Ja, we staan in de klus. Dan ben je heel klein verloren. Je hebt al het deel van water maar in de klus. €2. Zit gangenstel onder de boels. Ben je net van de baan? Zo! Ja, maar dit is ook uit de bierbrouwerij. Ja. Hier hebben we zelfs eierwaskers. Nee, dat soort stekman kennen, ja. De piek niet houden. Ja. En smiest hem allemaal zo bikste met een. Wel lekker. Jo. Vond je het leuk, dan Tom omheen. Vond je het hartstikke leuk, abonneer je dan. Vond je het nog leuker, deel hem dan met al die maat en zei van wauw, ik had zo'n mooi filmpje jongen. Dat mag wel echt zien. En als laatste ook nog zeggen, ik stek ook mijn, nou, is misschien meer into de verhaal, dan kan ik mijn vriendin afvallen. Die vlogt nou ook echt hetzelfde oes. Toevallig hè? Echte Coca-Cola bedoel ik. Ja hè? Horen we een e-mailtje? Wat doe je? Graag zo. Wat doe je? Ja, we horen best wel